René, 2009 is ten einde. Hoe zou jij het willen omschrijven? Hoe zou ik het willen omschrijven? Nou, qua zangcarrière heb ik helemaal niks te mopperen eigenlijk niet. Het is allemaal, alle dingetjes die ik het afgelopen jaar gedaan heb, die zijn allemaal gelukt. Dus ja, alle dingetjes zijn gelukt. Ik heb een album uitgebracht, goed gegaan. En ik heb een concert gedaan in september. Dat liep als een klok. En ja, ik kijk er heel mooi op terug op 2009. Het hoogtepunt? Het hoogtepunt was mijn concert. Ja, 18 september met een uitverkochte feesttent met 6000 mensen erin. Met een superband. En ja, dat was toch wel het hoogtepunt, ja. Ja. Kerst is bij ons een familieaangelegenheid. Ja. En hoe ziet het eruit dan? Ja, veel lekker eten en ja, gewoon een hoop gezelligheid. Met de hele familie bij elkaar, met de oma's en de opa's en alle kindjes. En de broers en de zussen en zo. En ja, zo vieren wij kerst. Nou is je concert inderdaad geweest in 2009. Wanneer komt die DVD daarvan uit? De DVD komt één deze dagen. Binnen nou en een paar dagen komt hij uit. En ik heb hem gezien. En het is niet omdat ik mezelf op de borst moet kloppen. Maar het is echt een hele mooie DVD. Er komen al die liedjes voorbij die ik de afgelopen jaren gedaan heb. Er staan 30 tracks staat erop. Er staat ook nog een duet met Litouwen staat erop. En je kunt ook... In het menu kun je ook nog schakelen met een blik achter de schermen. En nou, ik ben er heel erg trots op. Dus als het goed is gaat er in maart gaan we een nieuwe single uitbrengen. En ja, daar ben ik nou druk mee aan het schrijven. Maar het is natuurlijk wel weer best moeilijk om elke keer weer proberen een stapje erbij te doen. Maar in het verleden is het me te vaak genoeg gelukt. Dus het zal me nu ook wel weer lukken, denk ik. In maart gaat hij komen.